En de lijn weer met de runway. Zo in de vierde bocht. Stitch doet dit voor het tweede jaar. En ze hebben nu een nieuwe show in elkaar gedraaid, zoals u kunt zien. Een andere show ten opzichte van vorig jaar. Hebben ze zelf bedacht en deze geoefend en in de simulator gevlogen voordat ze daadwerkelijk in het echt deze gingen performen. Begin van het jaar hebben ze 2 weken in Arizona geoefend. Want u ziet dat ze airbrakes nu uit zijn.